De inzet bij de wedstrijd Heerenveen-Cambuur in september wie heel groot. Een liedse 300 mensen, waaronder haast 100 ME'ers, zorgen ervoor dat er haast niks gebeurd is. In Ljouwert zullen er net zo volle mensen inzet worden, hoewel het stadion midden in een wegweek leidt. Er komen gewoon keurig netjes de supporters van Heerenveen met bussen. Die worden keurig netjes afgeleverd op de parkeerplek in het stadion. Niks aan de hand. Nou is het wel zo dat die bus nu maar wel protesteert. Is dat niet gevaarlijk? Nee, wij gaan ervan uit dat dat allemaal goed begeleid kan worden. En we gaan natuurlijk ook vanuit dat mensen elkaar een beetje heel laten. Het is een wedstrijd, sportieve strijd is goed. En je mag een beetje joelen naar elkaar, maar we gaan elkaar niet bedreigen. En mensen die dat wel doen, die worden hard aangepakt. Er wordt een speciaal team, grootschalig bijzonder optreden formeerd, omdat het gaat om een groot evenement met risico's. Er komen 400 Heerenveen supporters in het uitvak van Cambuur te zitten. Hoe er maatregels genomen worden, wordt net bekend maken. Nou, kinderen verhalen, ook op internet, dat er containers, zeecontainers inzet worden om de supportersgroepen te scheiden. Wat is daar van wier? Nou, dat is echt onzin. Dat gaan we helemaal niet doen. We hebben keurig net afzettingen waar nodig is. We zorgen dat het allemaal veilig wordt en we gaan niet containers neerzetten. Nergens voor nodig. Supportersvereniging Kern van Cambuur wil dat alles zonder problemen verrint. Reekanon, plastic poppen en een groot spandoek op de eerste tribune moeten voor een goede sfeer zorgen. Ja, het is wel de wedstrijd van de wedstrijd. En winnen van deze wedstrijd, ja, dat is eigenlijk alles. Stel dat ze eruit wippen en we hebben deze wedstrijd doen. Nou, ik denk dat dat heel lang blijft hingen van zie je het wel. Dat hebben we toch maar even mooi gedaan. Om de spanning alvast wat op te vieren, hebben fans van Heerenveen van de morgen een uitdagend spandoek ophangen bij het Cambuurstadion. Snijn zal het erom gaan. En natuurlijk zullen wat heen en weer geschreeuwd worden naar onze collega's uit een 30 kilometer hier verderop. Maar ja, dat jet ik bij de derby. Wanneer vind je dat er 4 gaan? Nou, ik denk als je al maar kwetsende teksten begint, daar net iemand in. De spelers net, de rest van het publiek net, dus daar mag je gewoon aan denken.